Ik heb ook gezien wat hij heeft gedaan voor het voetbal. Niet alleen nogmaals in zijn eigen land, maar ook in Amerika, Korea, assistent geweest. We hebben heel goed over voetbal gepraat. Ik heb mijn project heb ik hem aan hem uitgelegd. En hij was, in eerste instantie moest hij even nadenken. En daarna is hij overstag gegaan. Hij vond het een heel mooi project. Ik heb hem overtuigd dat het een fantastisch eiland is. Om iets terug te doen, voor mij persoonlijk, naar het eiland. En met de ervaring van Ashwin, het geeft alleen maar een extra's aan het team, denk ik. Nou, vreemd, zo wil ik het niet typeren. Ik heb fantastisch gewerkt met Etienne en ik zal nog steeds heel nauw met Etienne werken. Etienne blijft altijd gedeelte van de technische staf. En we hebben ook heel goed overlegd hoe of wat. Dus het is een hele goede samenwerking verlopen. Daarvoor heeft Etienne ook het team zelf geleid. Dus voor mij is het alleen maar een extra dimensie dat hij nog steeds gedeelte van de technische staf uitmaakt. Maar iets meer als technisch directeur dan als assistent. Ik stel hoge eisen. En ik vond dat we niet goed speelden. En ondanks het veld, moet ik wel eerlijk zeggen, liep het af en toe wel goed, maar wij kunnen veel beter spelen. En het heeft ook te maken met meer op elkaar ingespeeld zijn. Ik bedoel, ik heb tot nu toe de interlands die ik heb gespeeld 3 dagen voorbereiding gehad. Dat is heel kort. En ondanks die 3 dagen voorbereiding vind ik dat we het redelijk hebben gedaan. Maar toch, in Cuba vond ik ons niet echt sterk spelen.